Ik ben ook meteen uit beeld. Hi. Bye. Bye. Mijn video. Goodbye. Als ik wat anderen gaan zeggen, dan kan ik het ook gaan vergelijken van is Carré intens of was dat een shopverslaafde? En nu dit geval. Hoe duur was die? Ja, die was wel. Die was wel echt over de. Ik ben vandaag met Carré Albers. Yay. Yet again. Yet again. Dit is de eerste van een nieuwe serie op mijn kanaal, genaamd In de Kast Van. En dat betekent dat ik bij Carré thuis ben en we gaan een paar vragen beantwoorden. Of nou ja, Carré gaat een paar vragen beantwoorden over kleding en fashion. En later in de video gaan we in haar kledingkast een kijkje nemen. Ik ga vanuit haar kledingkast een outfit kiezen voor Carré. En Carré gaat haar speciale Carré outfit. Gaat ze voor mij kiezen en dan ga ik die aantrekken. Ja. En dan gaan we zien hoe dat eruit ziet. Dus blijf gewoon kijken. Vergeet niet een duimpje omhoog te doen. Nou, dat ging er. Was dat oké, denk je? Oké, Carré, ik ga de vraag voorlezen en dan mag jij antwoord geven. Ja. Mm-hmm. Ben jij veel bezig met kleding in je dagelijks leven? Ja. Sowieso op het begin van de dag dat ik denk van oké, wat ga ik aandoen? Wat voor nieuwe dingen ga ik proberen? Maar ik doe ook natuurlijk heel veel met mijn Instagram. Dus daar probeer ik ook gewoon zoveel mogelijk leuke outfits voor te fotograferen. Dus ik denk er wel veel over na. Ben je dus een persoon die in de ochtend, want er zijn ook mensen die in de avond al een outfit klaarleggen, weet je wel? Het ligt er een beetje aan. Ik doe dit morgen aan en dan... Ja, precies. Het ligt aan. Ik bedoel, als ik de volgende dag niks ga doen, ja, dan boeit het me niet zo heel veel. True, maar als ik een event heb of heel vroeg ergens naartoe moet, is gewoon handig. Dan heb je gewoon meer tijd en dan ben je wat rustiger in je hoofd. Dus dan wel. Ja, ik ben wel een beetje koopverslaafd. Ja? Ja, ik word wel heel vrolijk als ik wat gekocht heb. Dat ik echt denk van, oh. Of als ik dan iets in mijn leven heb, voel ik denk van, oké, het gaat nu even kut. Ik ga het kopen, want dan voel ik me wel weer fijn. Ja, zo. Dat heb ik wel. Dat is echt erg. Iedereen wordt geëxposed naar de shopholic. Maar ook al is het wat kleins, een oorbel of zo. En dan denk ik een keer, dan heb ik wat nieuws gekocht. Ja, dan is mijn hartje weer gevuld. Dus dat wat erg is dat eigenlijk. Ja, I can relate. Hoe zou jij je stijl beschrijven? Mijn stijl? Ja, je kledingstijl. Ik denk heel verschillend. Ik denk dat ik periodes heb waar ik een beetje stoerder ben of zo. En het leuker vind. Mm-hmm. En dan heb ik ook weer periodes waar ik het juist weer leuk vind om heel girly te zijn. Yeah. Heel veel kant en heel veel roze haar. En nu ben je een beetje in je girly periode. Ik denk dat ik nu een beetje in mijn girly periode weer zit. Ja, met mijn haar en de jurkjes. Het wordt weer zomer, weet je. Oh, ja, ik heb zelf echt heel weinig jurkjes. Ja? Als jij nu moet zeggen, hoeveel jurkjes denk je dat je in je kast hebt liggen? Zomerjurkjes? Nou, zomerjurkjes niet heel veel. Ik denk 7. Oké. Okay. Dat valt mee inderdaad. Alle jurkjes die ik heb, een stuk of, weet niet, 15 tot 20? Dat is op zich oké. Valt nog mee. Ik heb er denk ik wel 5 of zo. Ja, ik vind bijvoorbeeld van die jurkjes die dan soort van net onder je knie eindigen, weet je, van die flowy dingen, vind ik heel erg leuk. Maar ik ben heel erg klein, ik heb best wel echt kleine pootjes. Yeah. Dus mij staat het dan voor geen meter. Nee, ik zou juist denken, want ik heb juist ook met van die maxi dresses dat ik denk, nou ik ben echt nog 2 meter langer, zeg maar. Wel, van die dingen, echt van die dingen. Die je eigenlijk nooit aantrekt. Van die dingen die je eigenlijk nooit zou aantrekken ik of nooit kan, zeg maar. Ik heb nog een idee. Ik vind dat we een keer outfits uit kleding van mannen moeten gaan samenstellen. Ja, dat sowieso. Nou, als jullie die video willen zien, dan laat een duimpje omhoog en laat het weten. Top. Oké. Okay. Al deze ideeën. Creatieve juices are flowing. Nou, nog meer van Loos en Carré komt jullie mee. Hashtag Loan Car. Wat is jouw duurste item? Hier ben ik heel benieuwd naar zeg maar iedereen's antwoord. Tellen tassen ook en zo, accessoires? Ja. Ik heb bijna geen designer tassen of zo, maar hier heb ik echt op gesplurged. Mm-hmm. Vorig jaar heb ik mezelf met kerst gewoon echt getreat. Getreat, ja. En dat was mijn Mulberry tas. En hoe duur was die? Ja, die was wel... Die was wel echt over de 1000 euro. Oh, ik shit. Ik precies zeggen, nee, maar dan was het pittig duur. Ja, wow. Echt. Nou, ik vind het dan wel weer tof dat het iets is waar je zeg maar naar voor gespaard hebt. Zeker, maar ik wil dat het niet is van, nou... Nee, precies, maar ik wil dat per se iets klassieks, weet je. Van ik had van, oké, dit blijft een klassieker. Het is de meest klassieke tas van Mulberry die ze hebben. Mijn moeder heeft 20 jaar geleden heeft ze er ook één gekocht. Ah, dus wel en een die is nu echt vintage en eigenlijk ook wel een beetje investering. Ja, precies. Over 20 jaar als je bent. Ja, precies. Ja, dan kan ik gewoon mijn Mulberry verkopen. Hoeveel geef jij maandelijks uit aan kleding? Ja, de ene maand niks, de andere maand ga ik echt splurtje. Wat is je slechtste maand dan? Slechtste maand dat ik het meest uitgeef. Nou, ik denk, ik heb wel eens op vakantie bijvoorbeeld. Als je op vakantie bent, dan ga ik echt crazy. Echt los, dan heb ik inderdaad zoiets van, hier kom ik nooit meer. Ja, dat ik wel echt wel meer dan 500 euro aan kleding of zo. Oei. Of iets waar je dan over twijfelt en denkt van, ah, dan doe ik het wel een andere keer en dan kom ik nooit meer tegen. Precies. Dat is, waar klink je echt als superslaafd. Zij waarschijnlijk ook. Alles gewoon, goed praat hier, dus dan denk ik, what the fuck. Echt, 500 euro, jullie zijn crazy! Ja, ik denk 50,
misschien in de maand dan, 50 tot 100 in de maand. Ik ben benieuwd ook wat anderen gaan zeggen, dan kan ik het ook gaan vergelijken van, is Carré intens of wat dan ook? Is Carré shopverslaafde? Hecht jij veel waarde aan merknamen? Niet heel veel, maar ik vind het wel leuk. Ja. Ik vind het wel fancy staan en ik vind het wel echt wat toevoegen. Ik vind het wel leuk om af en toe te showen dat je een merk hebt. Zeker, ja, ik vind het, kijk, je hoeft geen 1000 euro trui van de Gucci of zo, maar inderdaad die belt van Gucci, weet je wel. Gewoon van die kleine dingen, ik denk dat dat heel tof is om dat te incorporeren of zo. En kijk, accessoires heb ik dan meer mee met designer dingen dan met kleding. Ja. Zoiets van, ja, deze trui kan ik ook bij de Topshop halen voor letterlijk 1000 euro minder. Dat is die video's van Supergaande, ken je dat? Dan gaan ze op straat en dan vertel me even hoe duur jouw outfit is. En dan is het hier, oh, tjing, oh, 500, oh, een broek van 7, oh. Nee, joh. Belt van 3 en dan is een outfit gewoon 2000 waard. Dat is echt bizar. Wat is jouw grootste miskoop? Miskoop. Ik heb al heel veel miskopen gehad in mijn leven hoor. Maar echt van die fashion dingen dat je dan denkt, oh, dat is echt vet fashion. En dan draag je het nooit, want het is echt niet fashion. Dat is zo zonde. Welke zou dan dat je de ergste zijn? Nou, ik heb wel gehad. Die hangt ook nog steeds in mijn kast. Oh, dat is een hele mooie. Van de And Other Stories. Een hele mooie, witte, lange maxi jurk. Oh, die was heel mooi. Yeah. Maar ik heb hem in maat 34 gekocht. En dat is gewoon veel te klein voor mij. Maar ze hadden hem niet in een andere maat. En ik vond hem zo leuk. Ik denk van, stom. Maybe I can squeeze into it. En nu heb ik hem nooit meer gedaan. Ik wou net zeggen. En nu heb je hem inderdaad, Hij hangt er nog steeds. Want hij is gewoon te mooi. En hij was ook te duur. Favoriete kledingwinkel? Oeh, vind ik heel moeilijk. Ik denk dat ik als ik één moet kiezen, dan is het Urban Outfitters. Dat is eigenlijk super slim, want daar kan je alles kopen. Maar ik heb het idee dat Urban is het snelste erbij met de trend. Nou, ik heb zoiets van, ik vind Zara altijd heel leuk en heel mooi, maar ik koop er eigenlijk nooit wat. Het één vind ik ook super leuk van Zara en het ander vind ik echt kotslelijk gewoon. Same, ik weet ook niet hoe dat, zeg maar, hoe dat werkt. Ja, echt, maar we zijn al aangekomen bij de laatste vraag. En dit is, wat is jouw ultieme fashion tip voor de kijker? Oh my god, jeetje. Geef je even een minuut om na te denken. Kleed jezelf voor jouw lichaam, niet voor hoe een ander eruit ziet. Of hoe... Goeie. Koop dingen die voor jou werken. Like, omdat dit nu opeens een trend is of omdat Taylor Swift dit draagt. Omdat je heel erg van Taylor Swift houdt, wil je dat ook hebben. Like, ik ken dat. Ja. Maar als je gewoon weet van dit gaat niet werken voor mijn lichaam, koop het niet. Want het is gewoon... Want dan hoef je ook niet teleurgesteld te zijn. Precies. Want het is niet erg dat jij niet zoals Taylor Swift, want Taylor Swift is super anders dan... Precies, daarom. Wel goede tips, zeg. Nou, graag gedaan. En dat waren vragen, dus we gaan nu verder naar de dilemma's. Goud of zilver? Oh, vind ik heel moeilijk, maar ik denk op dit moment zilver. Leer of bont? Ik ben vegetariër, dus... Oh ja! Dan ga ik voor nepleer, denk ik. Ja, toch wel? Nepleer. Zwart-wit of kleur? Zwarte kleding. Ja, hè? Ik dacht, jij bent echt wel een beetje neutral vibes. Casual of chic? Ah, ja, als je echt moet kiezen. Dus voor altijd. Ja, dan casual. Elke dag op hakken, dat is een beetje kut hoor. Tomboy of curly? Curly. Het liefst combinatie, ja, dan kom je weer terug op die fases voor mij. Ga je een korte Insta-post schrijven? Ja, racefase. Hakken of sneakers? Ja, het liefst van die heeled boots, weet je wel. Oké, hakken. Hakken. Oké. Shopaholic of casual koper? Wat ben jij? Ik ben een shopaholic, maar ik had het liefst het andere geweest, een casual koper. Ik ben wel shopaholic. We zijn samen shopaholic. Ja, ik ook. Echt erg. Ik ben zo aan het detoxen. Online shoppen of in de winkel? Volgens mij online. Ja, online. Ik vind het ook heerlijk om gewoon lekker te surfen op allerlei sites met gewoon kop koffie en lekker chips of zo of whatever. Maar ik denk dat ik dan helemaal loco ga. Dan heb ik een winkelmandje van 300 euro en dan wordt het alleen maar erger. Ja, maar dan kan je het wel terugsturen op zich. Ja, maar dat doe ik dus nooit. Ja, ik ken het. Ik moet het leren. Ik ga het doen. En dan voor video's, net zoals jij. Mag ik me heel subtiel... Jongens, op mijn kanaal doe ik trouwens het testen van verschillende websites online. En er staat al eentje online van Chiquel. En er komt er ook nog een van Boohoo en van Wish en van allemaal andere sites. Dus check die even op mijn kanaal. Ik ben zo excited. Ik ga je naam. Shameless promo, ja. Dit was het eerste deel van de video. We gaan zo meteen door naar de kast. Dus blijf vooral kijken. Dapper, dapper, I look fine and my checks define. No wonder, why I do whatever I like. I do what I like, I do, I do. I do what I like, I do, I do. I do what I like, I do. Oké, jongens, we zijn nu voor de kast van Carré. Echt de meest fancy kast ever. Okay, dit is zeg maar een kwart van heel de kast. Dus laten we snel beginnen, want ze heeft echt heel veel kleding. Meteen uit beeld. Hi. Bye. Bye, mijn video. Goodbye. Nou, dit is mijn kast waar ik eigenlijk alleen al mijn jurkjes heb. Hier heb ik eigenlijk al mijn little black dresses. Oh ja, zomerdingetjes, maar ook een beetje van die bodycon dingetjes. Ah, love it. Zwarte bodycon. Oh, Bershka. Ik ben echt zo erg Bershka-slet. Bershka. Oh, je zegt Bershka. Ik zeg Bershka. Ik weet niet wat het is. Bershka. Het is een American.
Ook wat fancier dingen, zoals deze, die heb ik een keertje gekocht. Oh, wat is de voorkant? Dit is de voorkant en dit is dan de achterkant. Oh, ja. En je draagt het bijna echt nooit, alleen de fancy dingetjes. Dat soort jurkjes die je hebt, zou je niet echt in een dagelijks leven aan? Nee, dat zou ik niet in een dagelijks leven aan doen. Dit is echt zo'n zomerjurkje die ik heel veel aan doe op vakantie. Naar Ibiza bijvoorbeeld, zo'n maxi jurk. Oh, ik hou met een split en dat is gewoon als je dan uit eten gaat, weet je, dan heb je een beetje een tan, dan doe je deze aan. Dit is zo mijn favorietje. Ja, is mooi hè, van de And Other Stories. Die hebben hele mooie dingen. Ik wil zo graag nog iets met bladprint. Ja, And Other Stories is echt een aanrader. Dit is ook echt een favorietje. Heb ik heel veel aangehad, vooral vorig jaar. Zo'n 50s style dingetje. Wat zou je nog bij stylen dan? Ja, dicht eraan of het lekker warm is. Of gewoon, nee, niet eens. Niet? Nee, gewoon sneakers. Gewoon van die Adidas sneakertjes of zo. Haar en een knot en leuke oorbellen. Ja, ik heb heel veel van dit soort jurkjes. Gewoon van die bodycon jurkjes. Ja, deze. Echt, hè? Ik hou heel erg van rood. Ja, die had ik aan bij de Dutch Youtube Gathering. Ik vond het ook heel leuk dat je dat witte shirtje eronder had. Zo maakte het toch weer wat meer wearable voor elke dag of zo. Ja. Dan hoefde ik ook niet de hele tijd zo te trekken van, oh my god, zit alles nog goed? Maar Urban Outfitters. Maar heel kort lijkt hij, of hij is voor mij Nee, ja, ik denk misschien dat. Voor mij is hij misschien kort. Voor mij is hij gewoon heel nice. Oh, en deze achter, ja, die doe ik eigenlijk bijna ook nooit aan. Maar dus op een dag een keer een kerstje. En hier komen dus bij de miskoop waar we het over gehad hebben. Het is namelijk deze van de And Other Stories. Ik vind hem inderdaad wel heel, Ik kan ook bij mijn armen zitten wel strak, want het ziet er niet heel helemaal geen stretch. Oogopslag. Nee, daarom. Maar ja, als jij dan een kledingitem niet meer draagt, dan wil je het niet verkopen, dan heb je hem toch wel nog in je kast. Ja, ik wil het op zich wel verkopen, maar ik ben daar dan weer te lui voor ofzo. Dan denk ik van, oh, moet ik helemaal een Depop account. En dan moet je dat weer opsturen. Ik heb één keer iets verkocht op Depop, maar toen was dat meisje helemaal met, ja, jij moet de verzendkosten betalen. En toen had ik dat uiteindelijk gedaan, maar toen had ik maar 2 euro winst. En ik dacht, oh my god. Ja, daar heb je ook niks aan. Ja, die is leuk hè, maar die is dus dan weer te groot. Echt? Ja, dat is ook weer zo'n dingetje dat ik eigenlijk een S moet hebben, maar ze hadden geen S meer. Dus maar oversized dus. Ja, oké, maar dit moet natuurlijk dit is zeg maar, want hier, deze hoort wel, deze waist hoort dan wel weer een beetje meer zo te zijn. Oh, maar dan kan je toch een riempje doen? Ja, maar dat vind ik dan weer lelijk. Ik vind het wel leuk voor de video als je zo meteen die miskoop aandoet. Oh my god, nee, dat is echt te lelijk. Ja. Ik ben zo niet content met dit. Oké. Ik heb ook de hele video hakken aangehad. Ja, dat is gewoon een beetje op dezelfde lengte. Jongens, oké. De miskoop van Carré en de andere miskoop van Carré. First of all, bij mij lijkt dit zeg maar geen jurk, maar een tunique. Gewoon een topje. Gewoon een shirtje bijna. Maar dan geeft het me ook wel een beetje 2008 vibes. Totally. Maar dan ben ik wel benieuwd hoe die zo meteen toch nog op jou staat. Ja. Ja, ik snap je punt. Ik vind hem wel. Hij is op zich wel. Er zijn leuke elementen. Ja. Van ik dacht van hij heeft ook zakken en dat je denkt. Maar het is gewoon niet praktisch. Het is en net niet. Er zijn zoveel dingen die niet werken. Ik kan me gewoon. Ja, als je niet kan bewegen. Ik kan niet zo. Dan weet je dat het fout is. Ik kan het niet in dat. Ja, dat kan ik dan wel. Zullen we switchen? Ja. Oh, het moet eigenlijk te tegelijk doen. Zullen we switchen? Ja. Oh my god, ik kom hier nooit meer uit. Oh, ik ben bang dat ik eruit scheur zometeen. Ja, nee. Van Amisha. Hallo. Ik snap je punt, ik kan ook niet bewegen. Nee, hè? Het gaat gewoon niet. Maar wat ik net zei tegen Cree, ik vind het super leuk. Deze is best nog wel leuk. Maar dit is misschien ook een stijlsmaak. Ik vind dingen oversized heel leuk staan. Dus ik zou het nog gewoon een keer proberen. Ja, misschien wil ik hem zo zien, denk ik inderdaad. Van ja, misschien moet ik hem wel weer her-eventen of zo. Dus wel, moet er wel een broekje onder, want hij is wel een beetje kort. Ja, het is inderdaad wel net aan, maar het is leuk. Kijk, jongens, wat vinden jullie? Wat cute. Gewoon automatisch, dan ga ik zo. Kijk, I don't know, ik vind het heel leuk, ja. En nu dit geval. Oh my never god, nooit niet oké. Okay. Waarom? Deze jurk is gewoon. En hier ook nog. Want daar hebben we het net eigenlijk even over gehad. Inderdaad, het is de duurste aankoop. Is mijn wel mooi uit. Hij is wel very pretty. Ook nog best wel een grote tas. Ja, het is een mooie goed formaat. Maar dit is dus echt de klassieker, zeg maar. Ja. De Baywater, IT Bayswater. Duizenden meer, jongens. Ja, jullie mogen het googlen. Maar worth it? Zo voor jou in ieder geval? Ja, voor mij. Ja, zeker weten. Oké, jongens, dit was deel 1 van de kast. We gaan nu verder naar deel 2. Nou, deze kast is iets minder heavy als die vorige, volgens mij. Mm-hmm. Deze is meer voor de mooi ook. Dit is meer voor de mooi en de accessoires. En de lingerie en Marilyn Monroe. She's here. Hello. She isn't dead, she was here the whole time. Ik vind dit ook heel mooi, man. Ik zou dit dus best wel eng vinden om te dragen.
ben ik maar niet... draag dit ook en niet naar buiten. Ik draag het ook niet. Toch maar zo. Dit zijn een beetje meer je slaap. Dit zijn de slaapdingetjes. Ja, deze is net zo goed wel echt een leuk. Ja, die is leuk, hè? En dat heeft een bijpassend broekje. Oh my god, life. Dus daarom, en een bijpassende haarband. Girl. Hier zijn allemaal mijn BH's. En ja, dit zijn allemaal mijn BH's, mijn onderbroeken, mijn sportkleding, mijn sokken. Nou, allemaal rokjes en dat soort dingen. Oh, dit is ook zo'n... Ik vind het ook wel leuk, vind je. Ja, echt. Ja, ik wil ook zo'n kast. Oh. Ikea, not sponsored. No span. Was het maar span. Oké, we gaan dus nu nog de laatste deel van de kast doen. Ja. Ja. We zijn dus hier eigenlijk bij de topjes beland. Ik probeer altijd alles op kleur te combineren, maar zoals je ziet gaat het niet altijd even goed. Maar ik probeer het wel. Oh, deze is leuk, hè? Ik wil dit zo graag. Nou, ik wilde deze zo graag hebben. En toen kwam ik erachter dat ik Karee hem had. En toen was ik gewoon... Hij hangt nu bij de mannenafdeling, hè? Van de Urban Outfitters. Ja. Oh, ik hoop dat hij een keer afgeprijsd wordt. En dan ga ik hem halen. Ja, maar echt, de mannenafdeling heeft trouwens veel leukere dingen bij de Urban Outfitters. Tip, jongens. Echt, kijk op de mannenafdeling. Want het is zoveel leukere dingen qua truien. En... Ja, de simpele topjes. Ja. Maar wel echt must-have. De must-have, zeker weten. Heb ik al mijn jasjes. Oh my god. Ja, die is dus uit Japan. Grande-vibes-achtig. Ja, Japan, Harajuku heb ik deze gehaald. Ik doe hem bijna nooit aan eigenlijk, omdat het meestal zweterig materiaal is. Ja, dat snap ik wel. Maar hij is ik vind hem wel leuk. Hele leuke kleur ook. En dan heb ik ook nog mijn blazertjes bijvoorbeeld. Oh, ja. Deze. Jij had ook een pak, toch? Klopt, maar ja. Deze hoort heel erbij. Mooi. En dan zit er nog een bijpassende broek bij. Maar die is de laatste tijd, die is gewoon nu echt groot. Bij mijn waist in ieder geval best wel veel mijn ogen gevallen. Dus hij lekker zit niet bezig. Meer. Ja, maar wel, ja, het is wel kut. Ja. Ja. Maar ik vind het ook wel vet aan dit soort blazers. Als sommige meiden dragen hem heel oversized. Ja. En dan halve schouder of super dat vind ik groot leuk. Gewoon. Dat het heel groot valt. Ik vind het leuk als je het dan zo over je schouders heen doet. Dus niet helemaal, maar gewoon een over je schouders. Ja. Snap je wat ik bedoel? Love it. Oh, deze vind ik ook heel leuk. Man. Leuk, hè? Die heb ik dus online gekocht. Ja, die is heel dik. Ja, dit heb ik dan van zo'n site gekocht waar mensen zeg maar de kleding namaken die celebrities dragen. Oh, van wie was deze? Dit is van een K-pop boyband. Oh, wat leuk. BTS, Jungkook, als iemand kijkt en dat kent. Dat vind ik dus heel leuk om dan online, want dan kom je dat soort dingen tegen. Ja, en dan kan je letterlijk inderdaad matchen met gewoon je favorieten. Dat kom je niet in de winkel tegen. Nee, precies. Had jij al een idee van wat je voor mij wilt aantrekken? Ja, eigenlijk wel. Omdat je net zei dat je niet zo heel veel jurkjes draagt. Heel veel zomerjurkjes. Ik dacht misschien is het dan leuk dat je een zomerjurkje van mij hebt geprobeerd. Met een typisch jasje erbij en een typische Carré-maskers. Oké, guys, dit is dus de outfit geworden. En hier zien jullie de insert shots, dingen, loopboek, dingen, shots. Wat vind je van de outfit die ik voor jou heb uitgekozen? Ja, leuk. Het is zeker een outfit die ik zelf ook al vaker aan heb gehad. Gewoon deze trui met mom jeans van de Monkey. En dan mijn villa's. Dus ja, het is zeker wel iets wat ik zelf ook kan doen. Ja. I love it. Oké, en over jouw outfit. Ja, wat vind jij voor iets wat ik... dit is een typisch iets wat ik op een warme dag door Amsterdam aan zou doen. Snap ik. Het is super chill. Maar ik ben nooit zo body confident. Dus ik vind het wel heel heftig. Dat een vet goed lichaam heeft. Laat even een reactie zonde achter. Dat ze een super goed lichaam heeft. Want come on girl. Legs are endless. Nu ik hem wat langer aan heb, begin ik er ook meer aan te wennen. En het zit wel vet mooi. En chill ook. Aurella vind ik sowieso heel leuk. En het haar... I like it. Ja, ik zou het niet zo snel zelf aandoen, maar... Maar ik denk ook wel... Moet je aan wennen, denk ik. Ja, dus je comfortzone en dat soort kledingdingen. Zeg maar, voor mij is dit dus een item dat ik eng vind om te kopen en te dragen. Omdat je ook best wel veel oversized dingen natuurlijk. Ja, baggy dingen. Precies. Dat is eigenlijk wat ik vaak draag. Ja. Dus dit is voor mij een heel erg grote stap. Maar ja, het is natuurlijk ook juist leuk om te proberen. Ja, je moet eigenlijk een beetje kijken van wat is mijn comfortzone en hoe ver ga ik. Ja, je moet telkens een stapje meer. Ja. En op een gegeven moment dan kom je bij dingen waarvan je denkt van oké, vorig jaar zou ik dat nooit ooit aan kunnen doen. Ja. En dan nu ineens wel. Ja. Ja, ik vind hem leuk en hij zit echt heel lekker. Ja, hè? Boehoe. Ja, we need to shop. Ja, echt hè. Oké, okay, shopaholics. Nou guys, dit was de video. Dit was de look. Laat ons weten wat jullie ervan vonden natuurlijk. En vergeet niet een duimpje omhoog te doen. Eventjes op Karee te abonneren. Heel graag. Op mij te abonneren. Ook heel graag. En dan zien jullie graag de volgende keer weer. Ja. Doei. We're cute. We're so cute. We're goals. Oh my god.